We hebben 4 te min huisdokters. We hebben nog altijd geen voorjaarsnota, maar we hebben wel de jongste wethouder van Friesland aan tafel. De Frieske Wieken, met Roelof de Vries. Vanuit de huiskamer van Friesland is dit de Frieske Wieken en dit binnen mijn gasten. Als Lies Famke woe zij al bargjes redden van de slacht. En nou zit ze bij GroenLinks en is ze de jongste wethouder van Friesland. Lisa Edema, welkom. Vrij de volgende stelling. De wolf afzitten zult voor mij nooit een serieuze optie wezen. Nee, daar ben ik het niet mee eens. Zij biedt haar vast in weer een nij dossier. Dit keer over huisartsen. Er is een grut te kwad, maar binnen nou 300 of 10.000 mensen zonder huisarts. Omroepjournalist Johanna Brinkman, ik welkom. Als ziek bist en wanneer is die lauwt, dan has je een groot probleem. Nee. Hij groeide op onder de Reek van Rotterdam. Wie 12 jaar lang rietslid in Ljouwert. En zit zo'n 2022 van de VVD in de Tweede Kamer. Harry Bevers, ik welkom. Ik zocht nou al uit naar de tweets van Wilders over de Farriesnota. Nee. Dit binnen mijn gasten en dit wie de Frieske Wieken. De komende 24 jaar komen er zo'n 20.000 mensen bij in Friesland. Dat zit in de laatste bevolkingsprognose van de provincie. Maar de groei zet ook de vergrijzing terug. Het tal 84-plussers verdubbelt de komende jaren. Het kabinet mat de omwoners van de vleerbasis net vergeten. Die oproep komt van de Ljouwter burgemeester Buma. We krijgen een stevige dosis geluidsoverlast gedurende 2 weken. Dat is zo. Maar het is denk ik uiteindelijk wel nodig dat dit soort grote oefeningen plaatsvinden. En dan hoop ik dat de mensen toch uiteindelijk denken, oké, het is wel een hoop herrie, maar het is wel uiteindelijk voor de vrijheid en veiligheid van Nederland en Europa. In een groot onderzoek naar handel in harddrugs had de politie op meerdere plekken in Friesland 5 vertochten aangehouden. Onder haar 2 mannen uit Grauw, een van 26 en een van 63 jaar oud. Ze zijn aangehouden bij een bedrijfsgebouw in Grauw dat de politie een drugslab in aantrof dat net meer in werking wie. De onkundige demonstratie van Extinction Rebellion, waarbij het chemische middel boetersoer verspreid werd in winkels in Ljouwert en in Dokkum, dat blijkt een 1 april grap te wezen. Een ongewenste actie die meer kapot maakt dan dat hij heel maakt. Ja, daar gaan ze slim niet, denk ik. Ik ga ervan uit dat ze de waarheid hebben gezegd toen ze tegen ons zeggen we gaan het niet doen. Dus daar ga ik ook van uit. Ja, dit is hier de Alroene Wieken en we beginnen natuurlijk altijd hier aan tafel met de vraag die we elke week stellen. Laat ik bij jou beginnen, Harry Bevers. Wat voor cijfer jouw Alroene Wieken en waarom? Nou, dikke 8,5. Ik heb een mooie week achter de rug. Een paar mooie werkbezoeken kunnen doen. Maar vooral afgelopen woensdag was er een tafelgesprek in de Tweede Kamer over het wetsvoorstel dat Jan Paternotte en ik hebben ingediend om de embryo-wet te verruimen. En dat ronde tafelgesprek was gewoon heel erg mooi om bij te zitten. Het is wel raar, want je mag daar als indiener niet aan tafel zitten. Dan zit je op de publieke tribune en dan zit je mee te luisteren. En de embryo-wet, wat is dat correct? Wat we daarin willen is, we willen meer onderzoek op embryo's mogelijk maken. Heel kort door de bocht is dat hoor, want dat is echt wel iets uitgebreider. Maar dat is een ingewikkeld onderwerp voor de Tweede Kamer. Is heel erg verdeeld ook. En de Kamer heeft besloten om daarom een ronde tafelgesprek te houden. Met betrokkenen, met artsen, met onderzoekers. Ja, dat is een heel mooi moment, want dat betekent dat de behandeling van die wet in gang is gezet. En dat we daarmee nu verder gaan. Maar het was sowieso gewoon mooi om ook de verhalen te horen waarom het zo belangrijk is. Snap ik. Nou ja, we zitten hier, ik krijg net onder een ronde tafel, maar wel met rond dingen. Leef het helemaal op houden. Johanna Brinkman, wat was hier voor jou stoot deze week en waarom? Ik denk een zo'n. Ja, het wie wel een drokke weekend en ik zeg uit naar morgen, want dan is het mooi waar. Dus, en vrij? En vrij. Dat is een drokke weekend gewoon bij de huisartsen. Ja, dat wie best wel even een werkje. Ja, maar dat is echt goed. Lisa Edema, ik welkom uit Lange Dijken. Hoe zit je dat in het Fries eigenlijk? Is dat gewoon Lange Dijken dan? Dan ga ik helemaal nou. Dat zou ik wel zeggen, ja. Ik denk het wel. Ja. Wat mag wel even zien of het Fries voor jou al hier, of dat goed te verstaan is? Ja, tot nu toe nog wel hoor. Je gaat het nog altijd goed? Tot nu toe nog interrupeer me alsjeblieft. Hè. Wat voor cijfer jouw stoot deze week en waarom? Ja, ik zou eigenlijk ook een 8 zeggen wel. Ik moet zeggen, ik leef een beetje dag tot dag. Omdat ik vooral aan het voorbereiden ben naar het wethouderschap natuurlijk. Dus daar is best nog wel veel voor te doen. En als ik 1 ding eruit moet pakken, dan is het wel de plaatselijk belangvergadering van Lange Dijken.
was maandagavond en dat is heel klein, zeker in vergelijking met waar jij mee bezig bent. 300 inwoners in Langendijk. Ja, zeker. Maar als je dan kijkt wat daar georganiseerd wordt en dan zie ik de raadsleden naast mij kijken en dan denk ik, dat is een heel klein dorp, maar je kan toch door vrijwilligerswerk en zoveel met elkaar gedaan krijgen. Dat is toch ook wel een beetje de kracht van ons Friesland en onze... Neem even één ding dat je van mijn kokker gaan hebben in Langendijk. Het paasfeest. Zo. Ja, dat is heel klein. Maar zonder paasvuur. Zonder paasvuur, ja, klopt. Nee, is dat er als ik? Nee, in Langendijk hebben wij geen paasvuur. Nee, dat gewoon is gewoon links en natuurlijk ik voel op zin. Ja, eigenlijk wel, ja. Maar dat zou ik heel zachtjes zeggen, want het is wel een behoorlijke traditie bij ons in de gemeente. Nee. We gaan wel afspreken hier rond tafel, praten we niks zachtjes. We spreken elkaar uit. Dat met vlammen, hè? Ja, wist jij er klaar voor als jongste wethouder van Friesland om hier rond tafel te vlammen? Te vlammen? Nou, ik ga zeker mijn best ervoor doen. Je stelling werd dat wie dus van een week of vrienden week eigenlijk al niet nice had, dus een nieuwe wethouder. Dat is dus de 20-jarige Lisa Enema. En lid weer diezelfde Lisa Enema, dus hier nou rond tafel. Hè. Hoe is dat eigenlijk om de jongste wethouder van Friesland te wezen? Nou, daar heb ik nog geen idee van, want het gaat pas over 2 weken in als alles goed gaat. Ik had ook nog niet echt door dat ik de jongste zou zijn. Dus dat was ook een beetje een schok. Dat hoorde ik eigenlijk van de Omroep Friesland als eerste. Dus jullie hebben de primeur. Dat gebeurt vaker, ik heb zelf nog niet echt het idee dat er nou heel veel verschil zit qua mij als leeftijd en tussen de andere mensen in de politiek. Maar dat komt ook omdat je misschien in de politiek sowieso best wel omringd bent door oudere mensen. En dat ben ik eigenlijk ook niet anders gewend dan sinds ik als mijn 19e ben begonnen bij GroenLinks. Ja. Dus ja, ik denk gewoon, ik moet gewoon inhoudelijk bezig gaan. En dat vind ik het belangrijkste. Ja, wie is al vastzitten van Dwars? Hè? Dat is de jongere organisatie van GroenLinks. Dus best al heel lang belutsen bij de politiek. Wie dan ik altijd een soort van dream om wethouder te worden? Ja, nou, in eerste instantie is het mij altijd een beetje om gegaan over waar kan je de meeste impact maken. En ik denk dat je dat als wethouder heel goed kan. Dus dat was dan ook een logische droom van mij om dat een tijdje te gaan doen. Ja. Dat het nu al zou gebeuren, dat had ik natuurlijk niet verwacht. Nee. Want Sanne Jelien, toen is 20, dus die al bij u op de radar. Want toen best al interviews terug uw eigen Onno Valkenaar. En dan best, kan ik je vertellen, een hele grutten. Zomaar eventjes. Ik wil zelf graag iets met milieuorganisaties, NGO's gaan doen. En dan lobbyen waarschijnlijk. Ja. Dus dan was het ik mooi vinden dat de meeste mensen van Europa maar op meer dwaan in de klimaatverhoging. Ja, zeker. Daar ben ik het zeker heel erg mee eens. Ja, en toen weer nog lobbywerk. Ja, dat was in Berlijn inderdaad. Toen hadden we daar voor de hogeschool een bijeenkomst. Ja, ik had eigenlijk eerst altijd in mijn hoofd dat ik naar Brussel wilde gaan. Oh. Ja. Maar dat kan altijd nog, toch? Dat kan inderdaad altijd. Maar waarom moest je graag naar Brussel? Wat mij echt aan de Europese Unie aanspreekt, is eigenlijk alle wet en regelgeving die ze daar allemaal, zeker op het gebied van klimaat en milieu, hebben gemaakt. Daar was ik toen al voorstander van, nu nog steeds. Ja. Dus dat vond ik heel interessant en daar wilde ik heel graag wat mee doen. Ja, wat dien je op je 20ste, Harry Bevers? Toen zat ik in mijn eerste baan. Werkte ik als maatschappelijk werker bij het Leger des Heils. Oh ja. Maar heel iets anders. Maar toen ik al bezig met de politiek dan? Helemaal niet. En op je 27ste ik net? Ja, wel iets meer. Toen ik inderdaad 16, 17, 18 was ik actiever in de politiek. Was ik veel, inderdaad ook wel betrokken bij zelfs de gemeentepolitiek in Maassluis. Hield me daarmee bezig. Dus toen wat afgezwakt toen ik ben gaan studeren. En in mijn eerste werkperiode heb ik daar eigenlijk gewoon veel te weinig tijd voor gehad. Ik had gelijk een vrij drukke, intensieve baan. Die ook wel wat last op je schouders legt. Dus daar had ik wat minder tijd voor. Dus ik ben een beetje een laadbloeier waar het gaat om mijn echte politieke activiteit. Snap ik. Lisa Enema, is de opvolger van Gerben But. Ja. En die is jij er al bedriegen onder oren. Hij is opstapt omdat hij problemen hiermee de standpunten over de wolf. Hoe is het dan om hem ik als GroenLinks collega op te volgen? Dat is natuurlijk best lastig. Want tussen het college-standpunt en het GroenLinks-standpunt in het algemeen zit best wel een beetje een verschil. Dat was natuurlijk ook wel een van de overwegingen die ik had toen ik ging solliciteren als wethouder. Kan ik mij verenigen met het standpunt van het college? Ja dus, want de oorzaak is net nee zijn. Dat klopt, ja. Dat is dus inderdaad de conclusie geweest.
En wat ik wel in het collegestandpunt bij Oost-Stellingwerf vind, is dat zij heel een brede integrale aanpak voorzien. En de laatste stap zou dan inderdaad zijn het beheren van de wolf en daar misschien zelfs tot afschieten overgaan. Maar al die andere stappen daarvoor laten zij niet links liggen. En dat vind ik vooral heel erg belangrijk. Maar als ik het dan zo een beetje interpreteer, dan is shit dan uiteindelijk wel een optie. Ik denk dat er situaties kunnen zijn waarin dat nodig is. Ja. Maar dat zal zeker niet een van de eerste dingen moeten zijn, wat mij betreft. Ja. Wat bin dan krijgt die eersken of die van zelf, zeg maar? Wanneer is hoe dat wol kennen? Nou ja, we hebben natuurlijk wel vaak over probleemwolf en wat dat dan zijn. Ik kan me voorstellen dat er situaties zijn waarbij een wolf op een andere manier eigenlijk ook niet meer kan beheren. En eigenlijk misschien zelfs met afrastering en alles erbij niet tot een oplossing kan komen. En in eerste instantie zou mijn voorkeur dan zijn om hem bijvoorbeeld te verplaatsen. Maar mocht dat niet nodig zijn of er is echt een noodsituatie, dan lijkt het mij logisch dat je tot andere dingen overgaat. Ja, maar kinderen een moment komen dat sinds vanuit we moeten toch een wolf zitten. Dat is dan net voorlezen. Nou, ik hoop in dit geval net letterlijk, maar. Ik hoop niet dat dat nodig is, nee. Ik heb die situatie nu niet voor me, dus daar kan ik nou niet zo snel een afweging in maken. Maar ik zal het niet uit principe altijd voorliggen, nee. Dus ik zal daar een goede afweging in maken, maar ik geloof dat we daaruit komen. Dat hij dan net helemaal over u te spreken, merk ik wel. Als het een beetje, de politiek zit er al gauw in, merk ik net, Bevers? Ja, dat vind ik wel meevallen. Ik vind het opmerkelijk eerlijk antwoord. Dus ja, en de realiteit is natuurlijk, kijk, als ik in ieder geval, ik heb dat ook al geleerd, in die absolute termen van ik ga dit nooit doen en ik ga dit altijd doen. Ja, dat is best ingewikkeld, omdat je komt soms voor situaties staan waar je toch gewoon soms een ander besluit moet nemen. Dat mij je misschien bij Geleaks, om maar een berichtje te maken, maar de Faries-nota. Het is een interessant onderwerp. Dat is. Wat is de Faries-nota? De voorjaarsnota is in feite wat er gebeurt tijdens de voorjaarsnota. Is dat wordt er gekeken van hoe lopen we wel of niet in de pas met de huidige begroting. Dus voor het komende jaar, voor de rest van het jaar. Ja. Wat kunnen we eventueel, wat zijn er aan extra wensen wel of niet? En wat is er wel of niet mogelijk? En even 2-3 punten. Wat je als VVD verzinnen, dat willen wij echt wel. Waarom je niet? Nou, ik denk het belangrijkste punt is waar we ons ook heel duidelijk over hebben uitgesproken, is dat wij iets vinden van de uitgaven voor defensie. Daar is in de begroting zijn er afspraken over gemaakt. Wij denken dat de situatie in de wereld en in Nederland er aanleiding toe is om dat bedrag verder te verhogen. Nou, daarover ga je praten en daar ga je dan met je coalitiepartners over praten, maar vooral ook met de minister van Financiën, want die heeft uiteindelijk het totale beeld van hoe staat het land ervoor. Je wil een flink meer yield van 2 naar 3,5% van het nationaal inkomen. Ja. En dat is een bedrag van 16,5 miljard euro. Ja. Maar wat maken we daar dan in vredesnaam eigenlijk van keepje? Waar moet dat dan eigenlijk in geïnvesteerd worden? Met name natuurlijk in voldoende middelen, voldoende munitie. Er zijn voldoende zaken waar we het op moeten investeren. Maar we zullen ook moeten zorgen voor ruimte voor defensie, voor te oefenen. Dat zal ook iets betekenen voor, als je bijvoorbeeld kijkt naar de vliegbasis in Leeuwarden. Wat wil je daarmee? Wil je daar nog meer ruimte voor creëren? Dat is natuurlijk het meest dichtbij. Ook zeker nu het in het nieuws is met de oefening Ramstein-Vlek. Maar je krijgt yield nou al net eens op. En die 16,5 miljard euro is extra. Dus hoe zul je dat dan wel opkrijgen? Door de goede manieren te zoeken, want dat komt er natuurlijk bij. Hè. Kijk, geld alleen, het klinkt heel vaak van het is geld, het geld is beschikbaar. En dan, maar daar zou je dus ook vanuit Defensie heel intensief moeten op gaan sturen. Dat is ook de reden waarom bijvoorbeeld de commandant de strijdkrachten afgelopen week ook iets over die paraatheid heeft gezegd. Er moet sneller ingekocht kunnen worden, er moet meer en makkelijker ingekocht worden. Dat zijn allerlei maatregelen die daar natuurlijk wel ook bij horen. Het is niet alleen... Maar meer vliegtuigen, meer tanks... Ja, dat is aan soldaten. Dat is aan de minister van Defensie uiteindelijk. Je had er een idee, hoor, toch? Wat je krijgt wel maar die 16,5 miljard extra.
Nou ja, tanks hebben we niet zoveel meer. Dus misschien moeten we daar dan beginnen. Ja, ik ben geen specialist op het gebied van defensie. Maar ja, er zijn natuurlijk voldoende. En ja, sowieso zullen we onze munitievoorraden gewoon goed op peil moeten hebben. Dus er zijn echt nog wel een aantal zaken die moeten gebeuren. Ja, ben je er voorstander van? Meer yield in defensiestekken, Lisa? Als je mij dit een paar jaar geleden had gevraagd, had ik daar denk ik nee op gezegd. Maar met wat er nu allemaal gebeurt, kan ik me dat wel goed voorstellen dat je je daar hard voor wil maken. Ja. En Johanna? Nou, wat ik me afvraag is, dat je dat yield dan wil gaan, maar dan ha je nog net al dat god. Dat wordt het wel even voordat dat alle jaar op wadder is. Dus yield is het net alleen. Kun je meer yield dan dat op tijd genoeg krijgen? Dat vreeg ik mij wel af. Je moet daar inderdaad 2 dingen. Wat ik net al zei, van je moet ervoor zorgen dat zo'n organisatie veel sneller kan. Want ik hoef jullie niet te vertellen, de overheid heeft soms wel eens een wat laag tempo. Dat moet omhoog, want je moet ervoor zorgen dat je snel kan beslissen. Je zal daar inderdaad stappen in moeten nemen. Maar daarom is het ook belangrijk om dat besluit, om daar nu al over na te denken. En dus dat besluit en dat extra geld beschikbaar te stellen. Want hoe langer je wacht, hoe ingewikkelder het wordt om, als het noodzakelijk is, wel de stap te kunnen nemen. Ja, maar hoeveel tijd hebben we nog? Want dat denk ik... Ja, als ik dat zou weten, zou ik waarschijnlijk op een andere plek zitten. Dat bedoel ik niet vervelend, maar gewoon inderdaad in de zin van, ja, dat is natuurlijk heel ingewikkeld. En je probeert je voor te bereiden op de scenario's die mogelijk zijn. Misschien zeggen we over 2 jaar, ja, waar hebben we ons druk op? Ik hoop het, hè? Ik hoop het. Dat zou lekker wezen, ja. Ik wil nog even over die Fadis-nota. Want dat is natuurlijk lastig om daar bij al die partijen uit te komen. De BBB wil meer yield van stikstof en infrastructuur. PVV wil meer yield van migratie en legere huren. NSC wil vooral en hoe je oorspronkelijk kennen. En de VVD wil de bennenopvang op capemaatje. En dus meer yield van defensie. En dan moet ik nog 1,3 miljard te voeren worden om het waaromdraaien van de BTW-verheging op onderhoren sport waarom te draaien. Ja, zou je hem dit zitten? Ja, de deadline is niet gehaald, dus we zullen het volgende week weten. Ja, het is echt... Het is, maar zou je ergens een mogelijkheid dat je denkt, ja, hier komen ze wel uit? Ja, want anders begin je ook niet aan die gesprekken. Als je op voorhand het idee hebt van dit is volstrekt onmogelijk. Natuurlijk is het een enorme klus. Dit is een Safir-record. Ja, maar ja, dat lagen we ook toen we begonnen te praten over een kabinet. In eerste instantie zei de VVD, we doen helemaal niet mee. En zie waar we nu zitten. Ik zit nu ook weer op mijn plek in de Kamer. Ik denk dat gewoon, ja, je begint eraan om eruit te komen. Maar zo simpel is het denk ik wel. Want als je de wil niet hebt om met die 4 partijen onderuit te komen, ja, dan heb je natuurlijk helemaal een ingewikkeld proces. Dus maar hij als VVD en wel het idee dat je in een regering zit, maar deze partijen die je toesvielen? Ja, het is het werk als Kamerlid en hoe je daar mee omgaat en hoe je afspraken maakt. En kijk, er wordt natuurlijk gedacht dat dit is een extra parlementair kabinet. Ja, nou, wat dat dan ook mogen betekenen. Ja. Maar uiteindelijk moet je als Kamerlid gewoon met collega's, op het moment dat er kwesties zijn die je niet hebt afgesproken, moet je eruit komen, moet je gewoon je werk doen, moet je gewoon zorgen. En dat is niet anders dan anders. Als je werkt dan maakt, dat snap ik. Maar video je er thuis. Ja, absoluut. Ja hoor, ik kan mijn werk prima doen. Ik denk dat wij als VVD echt wel gewoon een aantal zaken tot stand kunnen brengen. Dus ja. Scam je soms net? Nee. Nooit. Nee. Dus als je mij alleen Faber bezig zorgen, dat ik er soms van. Ik zou liegen als ik zou zeggen dat ik niet af en toe denk van, nou, is dit nu nodig? Maar ik hoef me nergens voor te schamen. Je kunt jezelf wel in de spiegel onderscheppen. Ja. Hoe zou stoot naar dat kabinet als GreenLinkser, Lies Edema? Nou, ik had natuurlijk een andere uitslag gehoopt een paar jaar geleden. Safir wie ik, ja. Stoot je er wel voor? Als buitenstaander vind ik het soms moeilijk om naar te kijken. Ja. Maar dat vind ik eigenlijk ook wel voor de gehele Tweede Kamer bijvoorbeeld. Okay. Ben je er klaar voor? Een bak mayonaise. Ja, want elke week bepraten we het nice van uw app, van uw website. De eerste vraag is om alle treien. Riedium Wolles te hut? Jazeker. Geregeld? Ja, geregeld. Oh ja? Lies Edema? Af en toe. Ik kom er heel moeilijk uit, ik. Was het als naar Taddejan? Wanneer weer die laatste boete? Dat was niet heel lang geleden, helaas. Nee. Gaat rijden? Ja.
Ja? Ja. Ja. Hoe volle? Dat weet ik niet eens meer. Oké. Nee. Meneer Bevers? Ja, af en toe. Af en toe. Okay. En wanneer weer jouw laatste boete dan? Nou, dat is gelukkig al heel lang geleden. Oh. Ik denk al een jaar of 6, 7. Het zit geregeld in de auto naar Den Haag natuurlijk. Ja. Vanuit Ljouwertwaai, maar oké. Nou, de politie in Noord-Nederland doet namelijk mee om de Flitsmarathon, die door heel Europa georganiseerd wordt. De actie is een initiatief van Roadpol. Dat de Europese Geerwerkingsverband van Verkeerspolitie zet hem in voor meer verkeersveiligheid. En dat wordt rondom het 3 april. Wat wie dan die laatste moet, als het ook geregeld de hut is? Dat is echt al een hele schoflien. Ja? Ik kan het net eens meer herinneren wanneer het weer. Maar er zit een verschil tussen wat hudden rieden zo nou en dan en echt asociaal rieden. Ik ben geen asociale rieden, vind ik. Okay. Op grondstikken, de kist krijgt even, zie je 15 kilometer hudder. Jongens misschien hier en daar. Ja, misschien net het goede voorbeeld, Jan, maar ja, ik ben wel eerlijk. Je lust het met mij. Binnen je wat van de Nederlandstalige muziek? Zo, dat is een lastige. Welk soort Nederlandstalige muziek? Nou ja, ken je muziekfeest op het plein? Ken je dat? Ja, dat ken ik. Ja, dat klinkt net heel enthousiast. Dat is niet. Nee, dat is. Kijk, als je bij mij begint over Ramse Shaffi bijvoorbeeld, dan gaat mijn hart open. Ik vind dat prachtig om te horen, Nederlandstalige muziek. En daar zit nog heel veel omheen. Kaminijs, want het muziekfeest op het plein vanavond het Ros komt naar jou. Ja. Ramse Shaffi komt net. Dat zou bijzonder zijn. Ja. Het is een beetje een goedmakertje namelijk. Vanwege het Eurovisie Songfestival. Wat natuurlijk Vlinier wie en bij Joost Klein net Muidwam mocht. En dat is een heel goede feestwijze in jou. Nou, dit is eigenlijk een beetje een goedmakertje daarvoor. Is er nog iets waarvan Jum zeggen van Desjog ik naar uit als die muzikant die Nederlandse band of zangeres komt? Joost Klein zelfs dan. Tuurlijk. Zelfs, ja. Zo, die komt. Iemand er komt. Ja, ik denk het wel. Want er is er komt in een concert. Of wat een special guest die dan komen zo mooi een link naar Noord-Nederland. Ja, dan kan ik maar Ian betinken. Joost Pieter Klein. Wilders. Oh ja. Ik dacht Jannes, maar... Jannes? Is dat degene waar jij naar uitkijkt? Nou, die gaat binnenkort, eind dit jaar volgens mij ook grote optredens doen. Dus ja, daar ben ik wel bij. Dat is toch een beetje Drenthe, hè? Dit is... Ja, sorry. Ja, dat moet ik wel toegeven. Ja. Ja, ben je me echt meer rocht op Drenthe? Eigenlijk mijn 10e jaren daarvoor wel altijd. Ja, ik moet zeggen, nu ik een beetje in het Friese politiek wereldje zit, ben ik wel meer van Friesland gaan houden. Maar daarvoor was het wel vooral Drenthe. Ja, nog een Nederlandse muzikant? Doe maar, vond ik geweldig. Oh ja, maar hij maakt wel kom ik in en ja, maar ja. Daarom... Geen Mart Hoogkamer. Nee, daar heb ik. Nee. Daar is ik helemaal geen liefhebber van Nederlandstalige muziek. Nee, net echt. Nee. Peernoemers misschien van een tal artiesten, maar die komen net nooit dit feest. Welke dan? Eentje? Raccoon. Raccoon. Oceaan. Die vind ik echt heel erg mooi. Skotsing, dat zie ik net komen. Nou had ik een hele rare vraag, maar ik stel hem toch. Hij hem Wollers, misschien ik wel eens Ben Wollers, voetballen met een kat? Mij een kat? Ja, voetballen met letterlijk een kat. Met een poes. Ja. Nee, natuurlijk niet. Dat ook een bal slaat? Nee. Nou, een groepje band op het JRVN had namelijk al een weekend een kat mishandelen. Ze winnen maar een beetje onder het, echt voetballen. Ze winnen 8 en 10 die eruit. Kun je me daar iets bij voorstellen? Nee, dat vind ik echt heel erg raar gedrag. Ja. Ja, ik vind dat echt heel erg. Maar is toch dan wordt dat heel iets extremer? Of word ik nou een oude man die zit te zeuren hier? Dat zulke dingen. Dat leest je dan vroeger nooit, meneer Bevers? Nee. Nou, misschien onzin. Nee. Ik vind hij is wel lastig. Want dat toch denk ik veel minder. Je ziet wel af en toe uitwassen waarvan ik wel denk, ik weet niet, dat zou bij mij gewoon niet opgekomen zijn. Nee. Maar ja. En laat het dan nog niet bij of laat het dan die ouders? Nou, dat begint bij ouders. Ja, toch? Ja, dat begint met respect voor elkaar, maar ook respect voor dieren, voor hoe je met elkaar omgaat. Zouden die van u nooit doen? Dat hoop je dan maar. Die is al 37. Ja, maar die van mij is zo'n en ik zie dan, maar dat doet die van mij nooit wel. Maar jij weet het nooit. Het is er tijd voor. De vraag uit Den Haag. Er ontstaan grote problemen voor de gemeentes. Ze hebben te veel kosten aan de jeugdzorg en in het ravijnjaar krijgen ze ook nog eens structureel minder subsidie. Vraag aan jullie, hoe zit het eigenlijk met de Friese gemeentes? Hebben die ook zulke grote tekorten op de jeugdzorg? En kijken die ook met moeite naar het ravijnjaar wat komen gaat?
Ja, de vraag van Den Haag komt Joert van Hetty Jansen. Zij is eerste Kamerlid van GroenLinks PvdA. Lisa Edema, Martium, als gemeente zwaar hoe dat ze neemt de ravijn hier. Ik denk niet dat er een woord is wat vaker gebruikt is de afgelopen jaar in de gemeenteraad dan het ravijnjaar. Dus daar hebben we het heel veel over gehad. Ik denk dat we in Oost-Stellingwerf ons nog redelijk gelukkig mogen prijzen met hoe wij in ons financieel meerjarenperspectief staan. Maar het is natuurlijk wel steeds een onderwerp van gesprek. Had hij een bolbezunig juist? Ontkom je hem daar net door? Ja, ze is er dan net helemaal niet misschien. Maar... Nee, dat weet ik eigenlijk niet zo te zeggen. Maar zover ik weet is het nog niet zo dat wij grote beschonigingen gaan doorvoeren. Nee. Oké. Nee. Dat is wel lekker dan. 60 burgemeesters van de VVD, en dan kom ik bij jouw partij Bevers, hebben een brief geschreven naar haar partijleider Dylan Jezilgus. Ze maakt haar grote zwaar geroerde financiën. Als gemeenten en rijken niet in slagen om tot structurele oplossingen te komen, dan zijn juridische procedures onvermijdelijk. Hoe ga je met als VVD zo'n 4 Kamerleden, Bevers? Ja, het is een probleem wat al jaren op gemeenten afkomen. Ze kijken er al langer tegenaan. En ja, je ziet inderdaad een aantal problemen die al wat langer bestaan. Dus met name binnen de WMO is een groot probleem. Even uitlezen, WMO? Wet maatschappelijke ondersteuning. En daar zit dan met name de huishoudelijke hulp, dus de ondersteuning bij mensen thuis. Dat is een... daar hebben mensen recht op, daar kunnen ze recht op aanspraak op doen. En wat je ziet is dat de gemeenten eigenlijk weinig ervaren dat ze te weinig ruimte hebben om dat goed aan te sturen. En tweede is natuurlijk de jeugdzorg, daar zie je een aantal dingen in. Daar is tot nu toe is daar incidenteel, dus eenmalig geld ingestoken. Ligt nu een rapport, er zijn een aantal wetswijzigingen komen eraan, een aantal veranderingen. Dus we hopen dat dat in ieder geval ook helpt. Ja, en de WMO is gewoon, dat is een hele lastige. Daar komt nu een... Maar jeugdzorg zit er natuurlijk in en je bezuinigje als kabinet en dus ik als VVD zijnde maar 2,4 miljard op de gemeenten in 2026. Klopt. Dus je bezuiniging nog heel meer op een cruciaal punt als de jeugdzorg. Nee, maar wat natuurlijk helder is dat we aan het kijken zijn van hoe kan je gemeenten daar dan ook gewoon concreet zoveel mogelijk handvaten voor geven om dat ook te kunnen beïnvloeden. Ja. Om daar keuzes in te maken. Want uiteindelijk moeten... Maar bezuiniging helpt dan net. Waarom doe je dat dan? Nou ja, we zullen wel een aantal keuzes. We kunnen niet onbeperkt geld uit blijven geven. Er zitten een aantal keuzes in. En in elk kabinet, dat was in het vorige kabinet zo, dus nu ook, zitten altijd keuzes in die je liever niet maakt. Maar defensie is dan belangrijker dan jeugdzorg? Wat zeg je? Defensie is dan belangrijker dan jeugdzorg? Nou, nee, ik denk dat je die afweging niet zo... Wat doe je? Dat doe je wel. Nee, maar wij hebben die korting van het gemeentefonds, die zit er inderdaad in. Die komt eraan. Daarna gaat het gemeentefonds weer omhoog. Je ziet ook, het is een kuil, maar die kuil zit er inderdaad in. En wat we willen doen is ervoor zorgen dat de gemeenten zoveel mogelijk ruimte krijgen om dat op te vangen en dat ook te beïnvloeden. En ja, dat is daar zijn we op dit moment mee bezig. Ik heb daar ook heel uitgebreid samen met een aantal collega's ook met wethouders over gesproken van wat zie je dan, wat kan je dan? Omdat met name die twee grote posten, ja, die zal je zowel vanuit het Rijk, maar ook vanuit de gemeente, zou je wel een aantal keuzes in moeten maken. Oké. We gaan over naar de huisdoktoren. In Ljouwert hebben ze een groot probleem, namelijk wat betreft de huisdokters. Verskaat huisdokters is dat de zwaar in de stad verster in toch een kwart aan huisdokters en dan nemen de werkdruk. Johanna, du was er al een tijdje mee bezig geweest. Deze week nog wat meer. Hoe groot is dit probleem? Kun je dat even schetsen? Nou, als we zeggen naar Friesland, dan is het probleem echt wel heel erg nijpend hier in Ljouwert. Dus het feit dat er mensen binnen die gewoon geen huisarts hebben in deze stad, ja, dat is gewoon heel erg slim. Ik bedoel, elke persoon die het net een huisarts had, dat is er al in te volgen, kunnen we stellen. Ja, en waar wordt dat toch veroorzaken, dat probleem? Dat is een heel verskaat aan factoren. Om het beeld een beetje te schetsen, er is gewoon al langere tijd echt een groot tekort aan huisartsen. Dat is net alleen hier in Friesland of in Ljouwert in heel Nederland. Maar dat speelt het ook in Ljouwert. Er binnen 24 huisdokterpraktijken, die zitten alle vol. Maar als gevolg ook dat de werkdruk oprint. Je hebt zelfs ook een probleem met personeel. Hij heeft ook nog personeel. Het is zo dat de meesten net, er is een bepaald percentage hier in Ljouwert wat dus net een huisdokter vind in, omdat het vol zit. Maar als gevolg dat mensen goelend om balies komen hier in Ljouwert om te zeggen van ik heb medicatie nodig, ik heb hulp nodig, ik ben ziek of chronisch ziek. Dus waar kan mij daarin
bijstaan. Ja, als nog even zo die gevolgen, want die ben natuurlijk grut. Nou is het zo dat zo uitzocht hoe volle mensen zonder huisarts zitten. Kun je die cijfers nemen? Nou, om te beginnen, de huisdokters had ze mij zijn van het zit om en nabij de 10.000 mensen in Ljout. Dat is best een heel soort. Dat baseren ze hadden op de gemeentelijke inschrijvingen in Ljout. Dat is uit de Friese huisartsenvereniging. Ja. En huisartsen die zeggen datzelfde, die doen een stipje dat. Maar dus daar komt dat cijfer bij. En dan zullen ze echt nooit aantal praktijken 25 en hoeveel mensen daar inschrijven binnen. Dan komen zij rond die 10.000 mensen uit. De Friesland die houdt er zelfs bij hoeveel mensen hier in Ljout haar melden omdat ze geen huisdokter hebben. Dat binnen de 300 in totaal. Van alle zorgverzekerders. 200 ongeveer die bij de Friesland zitten. 100 mensen die een oorenzorgverzekerder hebben. Dus dat is echt een enorm verschil. Hoe kan dat? Nou, dat komt omdat net Elsenien weet dat als je net een huisdokter had, dat je dat melden kan bij de zorgverzekerder. Dus de Spanen, ik ken heel soort mensen om die misschien dat dan dus net melden en net zezen. Maar dat zouden er dus haast 10.000 wijzen, jochen 1.200 of zo. Ja, en dan komt er echt nog bij dat er echt zelfs een grote groep mensen binnen die misschien wel een huisdokter hebben, maar net in Ljout. Die wen je wel, maar die komen misschien uit een oordorp of een oorstad of uit een oorpad van Nederland. En die komen hier dan, die hebben misschien nog wel een huisdokter, maar dan net in Ljout. En dat is net goed voor de kwaliteit van de zorg. Want als je hier zit en je hebt een huisdokter ergens oors en er moet er iets gebeuren of je hebt een probleem, dan kan die net zomaar bij je komen. Dus ik kan wijzen dat van die 10.000 een heel groot pad is dat boeten de gemeente Ljout Wollenhuis. Dat schat ik in van wol. Maar ja, dat is dus het regen erom. Geen weet dit precies. En de Friesland zei het wel van 300 hebben wij op de wachtlijst. Het zullen de grif meer wijzen. Zij denken dat 10.000 wol echt een heel soort is. Maar ja, de huisdokters die zeggen, ja, wij baseren u op deze cijfers. En wij zeggen wel echt dat het een heel soort mensen kan binnen. Ja, en waar houdt het bij? Er is geen centraal systeem die al die informatie sammelt. Dus... Ja, als verder oer de gevolgen hier voor de mensen die bij een huisarts zijn, voor de zorg, voor de ziekenhuizen en wat de politiek daar eventueel nog aan dwang in. Maar we sturen werden uw eigen verslaghouders op pad om eens even te zien hoe dat nou lipt in Ljouwert. Even iermoeien. Ja, en gewoon drama. Gewoon verschrikkelijk. Het is net best. Ja, maar die zit net in Ljout. Nou, vaak zitten ze vol. Dan kan ik er eigenlijk niet terecht. Pas een paar dagen later. Nou, dat zal ik je vertellen. Ik kom er haast nooit. Meestal wel. Ja, maar net altijd? Nee, niet altijd. Nou ja, mensen kunnen net gewoon naar een huisarts. En mensen worden altijd weer waarom stuurd. Mijn zoon en schoondochter die komen uit Buitenpost. Die wonen nu in Leeuwarden. Die kunnen in Leeuwarden helemaal geen huisarts krijgen. Ik heb wel een huisarts, maar ja, ik ben net tevreden. Nee, het is wel onder spanning, dat heb ik wel jongen. Ja. Van de week hebben we er nog een discussie over gehad. Wij kunnen niet zomaar overstappen naar een ander. Terwijl ze wel een ander beleid voeren aan de ene kant van de stad en deze kant van de stad. En daar ben wij het niet helemaal mee eens. Nou, ze wonen hier nu bijna een jaar. Dus zo lang staan ze op de wachtlijst. Zo. Ja, dus dat is best wel heel kwalijk. Ja, dat kunnen we wel stellen. Wat binnen gevolgen? De gevolgen die binnen dat mensen langere tijd omstruinen, omstappen met klachten en dat ik in een huis schenken, omdat je dus geen huisdokter hebt. Dus het kan wezen dat je al weet van ik ha iets, maar goed, ik heb geen huisdokter, dus ik kan dat net witte litten. Maar aan de andere kant, je haakt mensen die misschien boven de 60 binnen, die misschien een te heeg cholesterol hebben, maar die dat net checken lid omdat ik een huisdokter ha, wil daar wel zo'n keer van komen kind. Dat had wij gevolgen ik voor de algemene zoens en dan rekt het de portemonnee van de oerie natuurlijk ik weer. Die mat al bezuinigd. Absoluut, ja. Hoe zit dat in de eerste stelling weer? Je mag toch beginnen, weet ik wel als wethouder, maar haast enig idee hoe dat zit? Of de huisartsen daar, of iedereen wel een huisarts had in de eerste stelling werf? Ik heb nog niet eerder gehoord dat er mensen zijn zonder huisarts in ieder geval. Nee, wel dat het natuurlijk het wordt wel steeds lastiger om iemand te vinden die de huisartsenpraktijk over wil nemen. Maar dat er al mensen zonder zijn, heb ik nog niet eerder gehoord. Nee. Harry Bebes, je zit voor de VVD in de Tweede Kamer en je onder andere zorg in je portefeuille. Schrik je van deze cijfers eigenlijk? Ja, het eerste cijfer, ongeveer die 10.000 sowieso. Vind ik ook inderdaad lastig om nu te duiden van ja, wat is nu het juiste cijfer. Maar 300 ben ik eigenlijk nog best wel vol. Hè? Vind ik ook al veel. Ja, en je ziet het probleem eigenlijk overal.
Daar is ook weinig verschil tussen zeg maar de regio en de Randstad. De Randstad heeft zo weer zijn eigen problemen met huisartsen. Wij hebben het hier is het vooral heel erg ingewikkeld om praktijkhoudende huisartsen onder andere te vinden. Dus dat betekent dat de huisarts ook gewoon de hele praktijk, het personeel en alles erbij doet. Dat is echt een heel groot probleem. Je ziet het in de kleinere dorpen is het bijna niet meer te realiseren dat daar een huisarts komt. Het is een probleem wat breder is bij alle artsen die buiten het ziekenhuis werken. Want je ziet het ook bij de artsen ouderengeneeskunde, die eigenlijk huisartsen zouden moeten ondersteunen bij speciale problemen waar ouderen tegenaan lopen. Maar ook voor de gehandicaptenzorg. Al die artsen die eigenlijk buiten het ziekenhuis werken, daar is een chronisch tekort aan. En dat is niet een kwestie van geld. Want om heel eerlijk te zijn, ik heb 3 of 4 weken geleden met de overkoepelende organisatie gesproken. De opleidingsplaatsen zijn gewoon niet vol. Er komen gewoon niet genoeg mensen. Waar luidt hem dat dan om? Ik zeg altijd gekheid, maar het is wel serieus. Ze willen alle studenten na de basisopleiding willen denk ik hersenchirurg worden of cardioloog of in ieder geval medisch specialist. En waarom willen ze dat dan meer? Dat zin het meer of zo? Nee, dat is het nog niet zo. Het heeft iets met aanzien, het is een combinatie van een aantal factoren. Meestal wil ik in huisarts mee worden, dat is een probleem. Ja. Nou ja, dat zie je. Ze worden er onvoldoende mee geconfronteerd in de opleiding. Dus die opleidingen, die doen dan moeten ze 2 weken buiten het ziekenhuis een kooschap lopen. Ja, dan lopen ze 2 weken mee in een huisartsenpraktijk. Of dat is heel kort. Ze komen nauwelijks in aanmerking met het hele mooie van het huisartsen. Krijg je dat ik weer waarom, Johanna, vanuit de huisartsen, dat het daar onluidt onder opleidingen van huisartsen? Ja, of misschien ook een beetje het imago van huisdokters. Hè? En dat het een heel soort werk is, dat willen meestal net meer. Dat je, zoals een huisdokter in het Vlienen, dat hij dan echt tot 80 uren maken. En verder net ergens oorstiert voor hier. En heel erg on die praktijk vast zit. En dan mag je dus eigenlijk meer huisartsen opleiden. Ja, daar komt het wel op tel. Ja, en dat hij hem net in de oude functie hier in het kabinet als VVD zijnde. Nou, dat heeft niks met het kabinet als de VVD. Als mensen niet kiezen om die opleiding te gaan doen, dan is het heel simpel. Er zijn voldoende opleidingsplaatsen. Maar ja, kiezen daar niet stimuleren, toch? Ja, maar hoe zou je dat moeten doen? Kijk, je kan hooguit op een gegeven moment zeggen van we hebben op bepaalde plekken in het land hebben we echte grote witte vlekken. Dan kan je denk ik, misschien als gemeentelijke overheid zou je iets kunnen doen met vestigingsbeleid, met dat soort zaken. Wat we vanuit de Rijksoverheid doen, is gewoon zorgen dat die opleidingsplaatsen er zijn. Daar hebben we ook een onafhankelijk orgaan voor. Die stelt ook het aantal vast. Dat is al jaren, is dat zo. En al jaren zijn die opleidingen niet gevuld. Daar kan je echt niet naar een regering wijzen als mensen de keuze niet maken om in die opleiding te stappen. Dan wordt het heel ingewikkeld. Dan wordt het echt gewoon heel ingewikkeld. Wat er dan wel gebeuren? Campagne? Nee, ik denk wat er echt moet gebeuren is dat we met de opleiders, dat is ook een van de redenen waarom ik ook dat gesprek heb, dat we moeten zorgen dat de opleiders voldoende ruimte inbouwen in de opleidingen, dus ook in de keuzevakken. Dus niet inderdaad heel kort, maar gewoon een langere periode ook veel. Want mensen raken niet aan het bijzondere van het vak van huisarts of het vak van arts-ouderengeneeskunde. Dus je moet mensen wel gewoon ook laten werken in die sector, in die opleiding. Daar zijn de opleiders verantwoordelijk voor. Dat gaat nu ook gebeuren. Groningen, het UMC, gaat daar ook stappen in nemen. Daar ga ik binnenkort naartoe, maar die gaan daar ook veranderingen aanbrengen. Maar uiteindelijk is het wel, je moet wel mensen tot die keuze verleiden. En je moet je ook realiseren, en ik denk dat ook iets is, zoals jij zegt, de huisarts die 80 uur per week en dan in het weekend ook de deur nog open doet omdat er iemand op de bel drukt. Ja, dat is wel verleden tijd. Huisartsen. Is dat het grootste probleem, Johanna? Dit? Het grootste probleem in Ljouwt, bedoel je? Nou ja, misschien in algemene zin wel, maar ik in Ljouwt, dat er inderdaad de huisartsen binnen die nog 80 uur een werkje willen? Ja, dat denk ik sowieso. En dat is heel normaal trouwens, om net 80 uur te werken. Nee, dat zou ik heel net zoen wezen als je zei van nou, dat liep het me wel wat. Want ik bedoel, kun je dan nog de juiste zwaargek om een meest bieden dat je zoveel uren meidje?
Dus ik denk dat het alleen nog maar goed is. Maar je zegt wel dat huisdokters er echt voor kiezen om 3 of 4 dagen te werken. En als je die aantal dagen werkje wil, dan kun je haast net een eigen praktijk hebben. Dan mag je dat al met oren dan. Of je binnen als een soort van waarnemer van praktijken, dat is dan van de ear naar de oren praktijk is. Maar of dat de zwart en echt goede komt, dat is echt maar weer de vraag. Want dan heb je elke keer weer een orendokter voor je. Dat besluit, krijg je van die huisartsen weer waarom, wat dan werd het wel meer naar tamat? Werd het precaire punt een beetje zit, is dat we hadden meisje mooi vergriezing. Ja. We hadden meisje dat mensen ouder worden, maar ik hield het minder zoen ouder worden. De zorgvragen nemen daar, meer zorgvragen, complexe zorgvragen. Dus daar mag je op inspelen wat er van uw dokterzorg Friesland bijgelijk zijn wordt, maar ik van uw huisdokters en de zorgverzekeraar is dat je matten mooi elkaar om tafel om te zeggen hoe kun je die huisdokters zwaar oors inruchtje. En een voorbeeld daarvan is misschien om meer digitale zorg aan te bieden. Want dan kun je een mooie huisdokter op afstand, maar net uit waar die zit, die woltiet had, die kan alvast zien van waar haast last van. En mas dan echt een huisdokter zien, dat kan die persoon beoordelen. Dan kiest alsnog nooit een huisdokter. Dat is soort op te winnen. Dat denk ik wel, want ik weet, mijn broer die wennet in de Ronestad, die is daar al onwend. Ik had dat nog nooit in mij maken. Nee, dus huisdokterpraktijk moet daar echt de stap in zetten. Binnen 40% van de huisdoktoren ga ik nog eens een keer of mijn fjouwer in mijn pensioen. Ja, hierin jou het vol. Dus hoe los je dat op? Ja, en die oplossing in jou is misschien nog wel, hè? Ja, er komt een nieuwe praktijk, die ipent Takamwane. Dat is een nieuwe praktijk die het grutter worden dan een gemiddelde praktijk. Dus er kunnen meer dan 2300 patiënten daar onderbrocht worden. Het komt in het zuidesten van Ljout. Ik weet nog net werkt. Het heet Oostergo huisartsen en dat moet nevens de Friesland echt de oplossing wezen. Maar ja, dan is de vraag om hoeveel mensen gaat het. Als het echt om dit 10.000 gaat, ja, dan zal die ene praktijk dat nou alle gedachten net oplossen. Oké. We gaan naar je weekend. Wat zullen jou dit weekend van Harry Bevers? Ik ga met mijn kleinkinderen naar zwemles. Zo? Dat vind ik wel een hele belangrijke. Dat is ook wel prettig om te doen. Leuk. Lisa? Ik heb mij zover laten krijgen dat ik morgen ga meedoen aan een hardloopwedstrijd in Dokkum. Zo. Voor de kant van de provincie ik. Ja, nou, dan komen we vaak langs natuurlijk richting Schiermonnikoog. Ja, maar, nou nog. Hè? Ja, nu nog, inderdaad. Ja. Succes aanstik als wethouder in Eerstellingwerf. Johanna, hoe is jouw teamweekend eruit? Ik denk dat ik morgen de kwarte broek oorndop, want het wordt lekker warm. Heerlijk. Dus een beetje in de tuin bezig, denk ik. Ja. Mag ik je bedanken, Harry Bevers, Johanna Brinkman en Lisa Edema voor je komst naar de Frieske Wieken. Volgende week is er vanzelfs weer een nieuwe Frieske Wieken. Tot dan. Hoi.